wij vinden u als vrouw in zeer hoge mate geschikt voor de publieke functie van verkeersreguleerster. Ja? Het getuigschrift krijg ik hoogstpersoonlijk uitgereikt door niemand minder als de wethouder van verkeer de zaken. En een zekere Palme uit Brunsum. En speciaal voor mij hebben ze toen een extra regeling getroffen. Een soort maatregel, zeg maar. Een regel op maat. Want om het verkeer te kunnen regelen is het in de regel zo dat ze goede kennis moeten hebben van een regelgeving. Want als ze het verkeer verkeerd regelt, dan gaat het verkeerd. En dan moeten ze wel regels voldoen om te kunnen regelen dat ze verkeer mag gaan regelen. We beginnen altijd met het lezen van de regels in het reglement. Dat moet de regel voor regel doen. Normaal gesproken is dat redelijk te regelen, maar ik krijg dat niet geregeld. Ik heb de neiging om tussen de regels door te lezen. En volgens de Keuringsraad ben ik niet geschikt voor onregelmatige diensten, omdat ik van mijn eigen regelmatig onregelmatig ben. Ja, duidelijk. Ik mocht het eerste half jaar alleen maar het verkeer regelen op rotondes. Om gek van te worden, het verkeer komt van alle kanten. Ik word er gans opgedraaid, gans deurluurs, gans duizelig van. Ik word gans het overgezicht kwijt. Maar na een maand liep het perfect op die rotondes. Nadat ik nieuw schoen had gekocht in een kringloopwinkel. Toen liepen we een fluitje van in de zand. Apropos, nu veren toch over fluitjes hebben. Ik ben begonnen met een klein. Maar nu heb ik een die is goud waard. Miljarden bleef me gebuld hangen. Ja, dat heb ze nu met een afluit. Ja. Kijk, in zo'n kritiek moment, dan mis ik hem. Mine Frans. Ja. Het is een maan. Dat is zo niet erg. Dat maakt ook niks uit, daar kan er zelf ook niks aan doen. Maar de meeste manslui menen dat ze in alles beter zien als vrouwlui. Maar in sommige dingen zien veel vrouwlui beter. Veel beter. Ah. Zo wie voetballen.